In de evenementensector heb je zoveel verschillende culturen. En daar is Fries ook een heel groot onderdeel van. Bijvoorbeeld het festival Skimmerjoen in Nijbeet. Het is een heel sfeervol festival, zeg maar. Country en een beetje akoestisch. En daar spreken ze ook allemaal Fries. Het wordt gehouden op Damhuis, een festivallocatie. En daar zit ik in de organisatie. Je loopt rond en je kijkt of alles goed gaat. En als ergens hulp moet komen, dan ga je zorgen dat er hulp komt. Je zorgt gewoon dat alles soepel verloopt. En bijvoorbeeld Nijbeet, dat is ook allemaal heel hecht en heel Fries. Soms dan denk ik, oh dan sta ik daar een beetje buiten en dan beginnen ze Fries tegen elkaar te praten. En dan denk ik, dat was wel leuk geweest als ik ook Fries kon spreken en dat gewoon zo mee kon in het gesprek, zeg maar. Want als iemand in het Fries tegen je begint en je praat in het Fries terug, vind ik dat wat persoonlijker dan dat je een Nederlands-Fries gesprek hebt. Ik ben Lois, ik ben 17 en ik doe de opleiding evenementenorganisatie. Ik heb gekozen voor het Keuze Fries.